Nou, het was super, super kapot druk bij de supermarkt. Leek net of eigenlijk gratis. Super tof dat je kijkt naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Sanne Pat, zoals iedereen weet. Wat ga ik vandaag doen? Ik ga weer vandaag lekker werken. Kun je wel vertellen? Kopje is klaar. Dat dus de laatste week tot nu toe en volgende week ben ik lekker vrij. Kan ik al vertellen waarom. Dat gaan jullie binnenkort zien. Dat gaan jullie allemaal binnenkort week zien. En ik zeg niks verder erbij. Dus ik heb er veel zin in om al daarheen wat ik ga doen om wat te laten zien aan jullie. Maar ik vind het een beetje leuk om even Frans in te houden. Ik ga verder niet op in. Ik laat jullie even raden. En ik ben bezig met de video. Ik ben lekker heerlijk muziek aan het luisteren. Laat even wat ik wel wil weten van jullie. Maar ik weet niet of jullie verstand van hebben. Niet iedereen heeft altijd verstand. Maar dat kan ik een beetje niet vragen. Eigenlijk wil ik vragen, wat denken jullie? Wat een gekozen internet is eigenlijk. Maar dat kan ik niet eigenlijk vragen. Maar misschien weten sommigen wel verstand van. En ik ga nu maar lekker muziek luisteren. En heerlijk van de dag genieten. Al is het een beetje bewolkt weer. Maar ook aan de ene kant wel lekker. Denk ik. Ik heb niet eens buiten geprobeerd. Ik heb nooit niet eens buiten gelopen. Dus. Maar ja. Ik ga nu lekker muziek luisteren. Dingen op de computer doen. En ja. Geniet van de dag in ieder geval. En ik ga lekker. Lekker genieten van de dag. Ja, doe ik zeker. Zo, ik heb me nou lekker ingepakt. Ik ben richting werk toe. Oh, zwaar nog ganzen. Leuk. Maar ik ga nu wel richting werk. Het is natuurlijk maandag. En ik ga binnenkort ga ik iets bekendmaken en dan ga je jullie nog horen. Ik ben lekker helemaal ingepakt. Handschoentjes aan, sjaal om, zit onder mijn jas. En laten we snel weer naar mijn werk toe gaan. En ja, het zonnetje schijnt ook gelukkig, dat is ook weer heerlijk. We zien dat achter me daar zo, heerlijke zon. Ik ga weer lekker heerlijk gaan werken. En ik heb weer zin in de ene kant, dus. Gaan we even lekker knallen om het lekker te vullen. Ja, ik ga het maar even doen. En ik zat al heel op internet lekker dingen te kijken van dingen van mijn huis. Van prijzen even onderschatten. Dat was eigenlijk wat kan ik jullie aangeven voor de mensen die op zichzelf gaan wonen. Ga goed kijken. Kijk naar het prijsverschil, wat er gekozen is. Want ik kijk er al naar. Want zo spaar je ook natuurlijk geld. Dus ik weet niet of overal aan het kijken op alle websites. Ik zag ineens ook Quantum bij staan. Of voor mij is dat wel een van de goedkoopste. Maar dan ga ik nog even wat koloren nog verder. En dan gaan we nog wel zien. Dus laten we nu dadelijk eerst maar lekker gaan werken. Nou, het was super, super kapot druk bij de supermarkt. Leek net of eigenlijk gratis. Eigenlijk dat alles gratis was, zoals ik wel zo van bom, plof, leek het wel van iedereen gewoon wosh, alles kopen, vragen, ook kreeg ik allemaal naar me toe gesmeten om zo te zeggen. Maar niet dat ik het erg vind, want je klanten hoor je te helpen. Maar het was wel zo apart, gewoon heel erg druk. Ik denk dat het niet alleen bij ons is, maar ook bij andere supermarkten hier in Waddinxveen natuurlijk. En ik ben nu richting naar mijn huis. Ik ben benieuwd wat we gaan eten en wat er op de manier staat. Maar dat gaan we zo meteen wel zien. Maar in ieder geval, ik heb wel aan de ene kant wel lekker gewerkt. Het was niet zoveel vulling. Maar ik denk dat het ook te maken heeft dat Sinterklaas morgen afscheid gaat nemen. Want die gaat natuurlijk weer terug naar Nederland. Maar ja, dat heb je ook eens. Hey. Oh, daar heb ik schoenen. Kunnen jullie het zien? Ik ga nu maar even snel naar huis kijken en kijk de plaatje. Wat ik al een keer zei, ik kan er heel vaak over hebben, wat ik al vaak zeg. Maar het ziet er gewoon zo mooi uit gewoon. Het is wel gewoon mooi. Wat een plaatje. Maar ja, laten we snel naar mijn huis gaan. Nou, ik ben heel druk bezig geweest trouwens om alles te regelen voor spullen.
Maar ja, het komt wel goed. Heel druk. En ik ga dadelijk even, ik ben net lekker in badje geweest. Ik ga dadelijk lekker op mijn laptop denken, even zitten op de computer. En voor de rest wat ik ga doen, zien jullie nog wel. Ik ga nu even dadelijk even de laptop pakken en dan ga ik naar boven. Dus, en dan kan ik liggen, je eentje ligt hier zo. Hé, hey, Rocky. Toch? Rocky toch? Oh, nee, dus kan je. Dus kan je. Oh. Poef. En dat is Rocky. Nu zit hij hier zo. Hier zo. En Rocky. En die is weer een beetje zo gereinig, denk ik. Maar ja, ik ga nu naar boven. En voor de rest zien we wel wat ik ga doen. Dan ga ik even dingen doen op kamer. En dan kan ik ook nog wat dingen bij je vertellen wat ik daar gedaan heb. Maar ik ga nu een laptop pakken en dan naar boven. En dingetje toe. En toen was ik er boven. Zo, dat is snel gedaan. Ik zat trouwens nog hier te kijken. Want ik wou weten of het een 1 of 2 persoons is. Voor mij denk ik dat het 2 persoons is. Dekbed. Maar dat zit ik te denken. Dan moet ik dus ook dekbed zoeken. Voor 2 persoons. Dus, maar dat komt wel goed. Ga ik allemaal regelen. En ik heb lekker fresh bed opgemaakt. Voor Feyenoord natuurlijk. Ik ben Feyenoord. Logisch. En ja, voor de rest zie ik wel wat ik allemaal ga doen. Ik ga nu maar lekker slapen. Ik hoop dat jullie allemaal deze vlog leuk hebben gevonden. Vonden jullie in ieder geval deze vlog leuk? Doe sowieso een blauw duimpje omhoog. Ben je trouwens nog niet op Kim geabonneerd? Zou het tof zijn als je hier beneden op Kim abonneert. En ben je trouwens nog niet op mij geabonneerd? Zou het tof zijn als je hier beneden op mij abonneert. En dan wens ik je vast veel kijkers in een nieuwe vlog om 6 uur. En dan zeg ik hierbij, later!